Hallo en welkom bij weer een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Het kanaal waar ik jou probeer te helpen met keuzestress voor het bierschap. En deze week gaan we het hebben over tripels bier. Die triple, daar hebben we een keer eerder naar gerefereerd in de dubbelcheck aflevering. Als we heel ver die tijd in teruggaan, dan hadden we te maken met dat men kruisen op de biervaten ging zetten. En daarmee kon men zien hoe sterk het bier was. De term triple was in die tijd nog niet bekend. Die komen we eigenlijk pas voor het eerste keer tegen een kleine 100 jaar geleden. Als we teruggaan naar de tijd van 1920, hebben we zeker een heer Verlinde, Hendrik Verlinde, die gaat de Westmalle monniken helpen met het brouwen van een bier. Die kwaliteit die moet verhoogd worden. Hij helpt daarbij en uiteindelijk gaat hij ook zelf bier brouwen onder de naam Witkap Pater. En rond 1932, pin me niet precies vast op het jaartal, gaat hij zelf ook bier brouwen, waaronder een trippelbier, Witkap Pater. Tot op de dag nog altijd verkrijgbaar, in ieder geval die merknaam. En niet heel veel later, in 1934, gaat Westmalle ook trippelbieren, een zogenaamd superbier brouwen. Dat superbier, dat is wat wij vandaag nog altijd kennen als de triple. En dat is ook het moment dat de eerste keer echt triple vast in de markt wordt gezet met die naam. Dus Westmalle, Witkap Pater, dat zijn een beetje dus de grondleggers van de triple die we vandaag de dag nog kennen. Dus welkom bij Goed Beter Bier. Dit is de triple test. Ja, Westmalle triple, Westmalle, dat is natuurlijk weer een Belg. Hij maakt geen onderdeel uit van de test van vandaag. Deze triple test, daar komen wel 3 Belgen, dat gaan we alvast verklappen. Je hebt het net natuurlijk al gezien in het beeld. Het zijn 3 Belgen. De eerste waarmee we gaan beginnen is een absolute publiekslieveling. En dat is de Triple Karmeliet. Die Triple Karmeliet die wordt gebrouwen met 3 soorten granen. Te weten gerst, haver en tarwe. Ja, en dat geeft dus die ontzettende bijzondere smaak die bij heel veel mensen geliefd is. Het is echt een herkenbaar flesje ook. Je ziet het etiket. Hartstikke herkenbaar. En ja, ik heb het natuurlijk al vaak gehad. Maar het is altijd leuk om ze dan naast elkaar te gaan proeven. En dan gaan we zien wie komt er weer als winnaar uit de strijd. Als het goed is hebben we altijd een vrij stevig schuimkraagje. Dat is dus mede door die haver dat ervoor zorgt. Vaak als je in het kenmerkende glas van Triple Karmeliet gaat schenken, dan zie je ook van wow, wat een ontzettende grote schuimkraag krijg je. Ja, dat is gewoon vrij normaal hoor. Dat is echt normaal bij een Triple Karmeliet. En je ziet ook direct hier bij het inschenken. Ja, je kunt al heel snel stoppen, want er komt een enorme schuimkraag op. Mooi stevig schuimkraagje, flinke koolzuur, hele mooie goudgele kleur, niet per se heel donker voor een triple. Ik ben benieuwd. Ruiken, ik vergeet het weer. Ja, die hele romige geur zou je haast wel zeggen. Cheers. Hij heeft dat zachte, dat je ook wel eens vaker in een Weisse bier proeft. Dat is niet zo heel gek, want Weisse is gewoon een Duits woord voor Tauwerbier. Als je wel eens een Erdinger gedronken hebt, dan weet je waar ik naar refereer. Dat ontzettende, zachte, doordringbare karakter. Dat komt hierin terug, tezamen met die triple kracht. Dus met recht gewoon een topper. Triple Karmelietje. Lekker hoor. Dan gaan we door met triple nummer 2. Het is een echte abdij-klassieker. Je kent het misschien van de reclame. Eerst werd er gevochten in Affligem, maar toen besloot men bier te gaan brouwen en er werd vrede gesticht. In het jaar 1074. Nou, dat verhaal van die reclame, dat is hartstikke leuk bedacht, maar het is complete larikoek.
Ja, in Affligem werd er wel al heel vroeg bier gebrouwen, maar niet door Affligem. Dat is pas echt een jaar of 500 later voordat dat een keer begon hoor, door Affligem. Dus leuk verhaal, maar hoewel er in die tijd absoluut bier werd gebrouwen, nee, niet door Affligem. Maar marketingtechnisch is het fantastisch. Leuk flesje, het kenmerkende blauwe, waar ze ook de dubbel, ze maken ook een dubbel, ze maken een blond. En die kenmerkende glazen die, nou ja, waar je heel snel veel van naast je mondhoek van kent. Je kent ze misschien wel. We houden het nu gewoon bij die simpele proefglaasjes. Ja, wat dus opvalt, dat hij veel minder schuim produceert dan die triple Karmeliet. Nu zijn we dat echt wel gewend van die triple Karmeliet. Hij is iets helderder qua kleur. Hij is ook ietsjes donkerder qua kleur. Kijken of we dat op beeld een beetje kunnen vergelijken. Je ziet dat de Affligem nou wat donkerder is qua kleur. Qua koolzuur zit er niet heel veel verschil in. Maar, hoe is de geur en hoe is de smaak? Geur is veel minder sterk dan triple Karmeliet. Ik kan niet heel veel... Ik heb het idee dat het iets bloemiger is. Ik ben heel benieuwd weer naar de smaak, vooral in vergelijking met de triple Karmeliet. Proost! Ja, dit is meer die drogere smaak, die krachtigere smaak. Hij is iets minder complex wat mij betreft dan die triple Karmeliet. Hier proef je toch iets meer die zachtheid in en daarna die kracht van zo'n triple. Hier komt die kracht veel sneller in naar boven. Dus, maar wel ook weer absoluut een geslaagde triple. Niks mis mee. Hebben we er 2 gehad, dus nog maar eentje te gaan. En dat is een triple van Lefort. Die triple van Lefort die wordt nog niet zo heel lang gebrouwen, sinds midden jaren 90. Dus eigenlijk ja, wat dat betreft, bier heeft een vrij rijke historie. Is dit toch wel een wat jongere triple. Dus nou, we gaan eens kijken hoe dit jonkie zich verhoudt tegenover de oude vandaag. Ja, qua schuim eigenlijk gelijkwaardig aan die van Affligem. Hij is weer iets lichter van kleur dan de Affligem. Iets minder troebel weer dan de triple Karmeliet. Dat komt dus eigenlijk door het gebruik van die towers, lijkt mij. Koolzuur weer vergelijkbaar. Eigenlijk zie je dat bij z'n alle 3 dat heel goed overeenkomt. Even ruiken. Ik ruik hier iets heel fris in. Het lijkt wel alsof ik een soort citrusachtig. Ja, nou, ik ben benieuwd of we het ook gaan proeven. Gezondheid. Ja, dat proef ik wel lichtjes. En dat maakt dit ook wel een hele verrassende triple hoor. Er zit een hele krachtige, goede smaak in bij die triple Lefort. Lichte citrussmaak die ik proef. Ja, dit gaat weer echt ontzettend lastig worden om hier een winnaar uit te kiezen. Want wat mij betreft zijn het stuk voor stuk gewoon toppers. Dus ik ga er eens even lang over nadenken. En dan komen we zo meteen bij jullie terug. Ja, beste kijkers, dus tijd voor de prijsuitreiking. En ik vond dit wederom weer een lastige. Het hangt ook echt wel even af waar je op dit moment naar op zoek bent. Als ik een triple wil, dan wil ik inderdaad een krachtige smaak hebben. En dan mag iets extra's bij zitten. Iets romigs, iets van citrus. Zolang het wat mij betreft niet naar de zoete kant gaat doorslaan. Dus uiteindelijk, na lang beraad, toch tot deze conclusie. Plek nummer 3. Die gaat naar de Affligem. Dat is niet omdat de Affligem zoveel minder was. Dat is puur omdat de anderen zoveel beter waren. Het slaat helemaal nergens op. Maar oké. Dat is de nummer 3. De nummer 2 is in deze. En ik vond deze zo ontzettend lastig. Zo ontzettend lastig. Maar ik zet op plek nummer 2 zet ik de triple Karmeliet. Een fantastische triple.
Daar maak je ieder bezoek, iedere bierliefhebber maak je daar ontzettend blij mee. Dus je kunt hier niet fout mee gaan. Wat mij betreft, nipt de winnaar van deze triple test is geworden de Triple Lefort. En waarom? Zoals ik zei, ik vind het lekker als een triple inderdaad echt wat krachtiger is. En er een klein beetje dat extra nog aanzet. Dat hadden ze allebei hoor. Maar de kracht van de triple komt in deze wat sterker naar boven. En dan met die hele lichte citrussmaak lijkt het wel, tenminste zoals ik het heb geproefd. Ja, maakt het toch ook echt wel een dijk van een triple. Dus kudos. Dit is wat mij betreft de winnaar van de triple test. Ik zou zeggen, ga er snel eentje halen, trek er eentje open en ga ervan genieten. Voor nu, dankjewel wederom voor het kijken. Ik zie jullie graag volgende week weer. Vergeet alsjeblieft niet te abonneren en laat je comments achter onder de video. En dan zie ik je graag volgende week.